Hallo, ik ben Fiona Kelly en ik heet jullie welkom bij de instructievideo voor deel 4 van de Scheepjes Festival of Lights Crochet Along, ontworpen door Jessica Weifel. In deze video gaan we aan de slag met het ruitmotief. Het uitgeschreven patroon kun je vinden op de Scheepjes website. Een link staat in de beschrijving. Als je dat nog niet hebt gedaan, raad ik je aan om de instructievideo te bekijken. Daarin komen de materialen aan bod, een paar trucjes om georganiseerd te blijven en een beetje over Jessica's inspiratie bij het ontwerpen van deze deken. Dit is de Nederlandse video. Er zijn ook Engelse video's met Britse en Amerikaanse instructies. De links staan in de beschrijving. Toer 1. Gebruik garen A. Plaats een opzetlus op de haaknaald. Een haak losjes 10 lossen om te voorkomen dat het midden gaat trekken. Dit is je opzetketting. Haak 1 vaste in de tweede losse vanaf de naald. Het is handig om de steken aan deze kant van de ruit in de achterste lus en de derde lus van de losse te haken. Nu werken we verder langs 1 kant van de opzetketting. Maak 1 vaste, 2 halve stokjes, 2 stokjes in de volgende losse. Twee halve stokjes. En 2 vasten. Maak 4 lossen. Maak 1 vaste in de derde lus van de derde losse vanaf de naald. Als je naar de losse kijkt, zijn dit de voorste en achterste lussen. En hierachter de derde lus. Dit vormt de puntige hoek van de ruit. Deze hoekruimte kan lastig te vinden zijn in volgende toeren. Dus het kan handig zijn om die te markeren met een steekmarkeerder of een restje garen. Vervolgens maak je 1 halve stokje in de derde lus van de volgende losse vanaf de naald. Draai je werk en ga verder langs de andere kant van de lossenketting. Werk aan deze kant in de overgebleven lus van de losse en over de begindraad. Twee vasten. 2 halve stokjes. Twee
twee stokjes in dezelfde steek. Twee halve stokjes. En twee vasten. Maak vier lossen. Het markeren van de hoeken met een steekmarkeerder is iets makkelijker voordat de hoek af is. Plaats simpelweg een steekmarkeerder rond de losse ketting en houd hem dicht bij je haaknaald terwijl je de hoek afmaakt. Maak één vaste in de derde lus van de derde losse vanaf de naald. En een half stokje in de derde lus van de volgende losse. Maak een halve vaste in de eerste vaste om te sluiten. Hecht niet af. Controleer je stekenaantal. Deze toer moet 10 vasten, 10 halve stokjes, 4 stokjes en 2 hoeken van elk 2 lossen hebben. Toer 2. Start toer 2 met een begin half stokje door 1 losse en dan een vaste te maken in de volgende steek. Maak 3 halve stokjes, 1 in elk van de volgende 3 steken. Maak in de volgende steek 2 halve stokjes. Maak 5 halve stokjes, 1 in elk van de volgende 5 steken. Eén vaste in de volgende steek. Maak in de hoek 2 vasten. En 3 lossen. Plaats of verplaats de steekmarkeerder nu of als de hoek af is. Maak 1 vaste in de derde lus van de derde losse vanaf de naald
en twee vasten in dezelfde hoekruimte. Sla één vaste over. Deze steek is soms wat verstopt. Maak één vaste en dan twee halve stokjes. Nu herhalen we wat we net gedaan hebben aan de andere kant. Maak het laatste halve stokje. Let goed op dat deze in de eerste vaste van de toer komt. De fout is snel gemaakt om hem hier te maken en per ongeluk een steek toe te voegen. Voordat je afhecht, controleer je het aantal steken. Deze toer moet 14 vasten, 24 half stokjes en twee hoekruimtes van elk twee lossen hebben. Hecht onzichtbaar af. Om zichtbaar af te hechten, ga je een lange draad afknippen, zodat je genoeg overhoudt om de eindjes later weg te werken. Til de lus op met je naald totdat het uiteinde tevoorschijn komt. En rijg de draad door een stopnaald. Sla de volgende steek over. En steek de naald van voor naar achter onder beide lussen van de volgende steek door. Steek je naald weer in de steek waar het garen vandaan kwam en onder de derde lus door naar de achterkant. Trek zachtjes aan om een valse steek van dezelfde grootte te maken. Voordat je aan toer 3 begint, kun je even de tijd nemen om je eindjes door een paar achterste lussen te weven. Dan kun je in toer 4 over je eindjes of in elk geval één deel ervan heen te haken. Dit patroon heeft een heleboel eindjes en het is een stuk minder overweldigend als je ze handweg al bijhoudt. Ten slotte kan je elke hoek een klein rukje geven om de ruit te helpen vormen. Toer 3. Hecht garen B aan met een stand half stokje en het derde half stokje aan een willekeurige kant. Om een stand half stokje te maken, plaats je een opzetlus op je naald en maak vervolgens de steek zoals je normaal doet. Of voor een extra onzichtbaar afhechting kan je het garen om je naald wikkelen zonder de opzetlus en dan de steek maken. Zo kunnen we het bovenste deel van de steek vervangen tijdens het onzichtbaar afhechten aan het eind van de toer. Om het derde half stokje te vinden, kunnen we zien dat hier een vaste zit. Nu tellen we 1 half stokje, 2 en 3. Dit is ook de eerste steek na het sluiten van de vorige toer. Vervolgens maken we 2 halve stokjes. Dan 2 keer 2 stokjes in dezelfde steek.
Dat is 1, 2. En dan 1. 2. Deze meerderingen horen in de meerderingen van de vorige toer te zitten. 6 halve stokjes. 3 vasten. 1 vaste. En 3 lossen. Plaats of verplaats dan de steekmarkeerder. Maak 1 vaste in de derde lus van de derde losse vanaf de naald. Maak 1 vaste in dezelfde hoek. 3 vasten. Dan 4 halve stokjes. Herhaal nu wat we net gedaan hebben aan de andere kant, beginnend met 2 halve stokjes. Controleer voordat je afhecht het aantal steken. Deze toer moet 18 vasten, 32 halve stokjes en 2 hoekruimtes van elk 2 lossen hebben. Hecht onzichtbaar af. Nogmaals, om hem zichtbaar af te hechten, ga je een lange draad afknippen, zodat je genoeg overhoudt om de eindjes later weg te werken. Til de lus op met je naald totdat het uiteinde tevoorschijn komt. En rijg de draad door een stopnaald. Sla de volgende steek, de standensteek, over en steek de naald van voor naar achter onder beide lussen van de volgende steek door. Als je een standensteek zonder opzetlus hebt gemaakt, kun je met je naald het bovenste deel van de steek voorzichtig optillen en loshalen. Steek je naald weer in de steek waar het garen vandaan kwam en onder de derde lus door naar de achterkant. Trek zachtjes aan om een valse steek van dezelfde grootte te maken.
Door vier. Het is een goed idee om af te wisselen aan welke kant van de ruit je aanhecht. Zo stop je niet alle draadjes aan dezelfde kant van de ruit in. Hecht garrecee aan met een standenvaste en het vijfde half stokje en een willekeurige kant. Maak drie vasten. En in de volgende steek maak je één vaste, één losse om de zijhoek te vormen en één vaste in dezelfde steek. Deze zijhoek hoort in de eerste steek van de tweede meerdering aan een zijkant. Maak 12 vasten. Maak in de hoek één vaste. En drie lossen. Plaats of verplaats nu je steekmarkeerder. Maak één vaste en de derde lus van de derde losse vanaf de naald. Maak één vaste in dezelfde hoek. Sla één vaste over en maak 9 vasten. Herhaal wat we net gedaan hebben aan de andere kant, beginnend met 3 vasten. Controleer voordat je afhecht het aantal steken. Deze toer moet 58 vasten, 2 hoeken van 1 losse en 2 hoeken van 2 lossen hebben. Hecht onzichtbaar af. Nogmaals, om onzichtbaar af te hechten, ga je een lange draad afknippen, zodat je genoeg overhoudt om de eindjes later weg te werken. Til de lus op met je naald totdat het uiteinde tevoorschijn komt. En rijg de draad door een stopnaald. Sla de volgende steek, de standensteek, over en steek de naald van voor naar achter onder beide lussen van de volgende steek door. Als je een standensteek zonder opzetlus hebt gemaakt, kun je met je naald het bovenste deel van de steek voorzichtig optillen en loshalen. Steek je naald weer in de steek waar het garen vandaan kwam en onder de derde lus door naar de achterkant. Trek zachtjes aan om een valse steek van dezelfde grootte te maken.
Tour 5. Hecht Garedee aan met een staande vaste en de vierde vaste voor een zijhoek en een willekeurige kant. Drie vasten. Maak in de zijhoek één vaste. Één losse. En een vaste in dezelfde ruimte. Maak dan 15 vasten. Pas op dat je de eerste steek niet overslaat. Die is hoogstwaarschijnlijk verstopt. Maak in de hoek één vaste. En vier lossen. Verplaats je steekmarkeerder. Maak één vaste in de derde lus van de derde losse vanaf de naald. En één half stokje in de derde lus van de volgende losse vanaf de naald. Maak één vaste in dezelfde hoekruimte. Dan 12 vasten. Herhaal wat we net gedaan hebben aan de andere kant, beginnend met 3 vasten. Controleer voordat je afhecht het aantal steken. Deze toer moet 70 vasten, 2 halfstokjes, 2 hoeken van 1 losse en 2 hoeken van 2 lossen hebben. Hecht onzichtbaar af. Nogmaals, om onzichtbaar af te hechten ga je een lange draad afknippen, zodat je genoeg overhoudt om de eindjes later weg te werken. Til de lus op met je naald totdat het uiteinde tevoorschijn komt. En rijg de draad door een stopnaald. Als je een standensteek zonder opzetlus hebt gemaakt, kun je met je naald het bovenste deel van de standensteek voorzichtig optillen en loshalen.
Voor dit project maken we geen aparte proeflapje. In plaats daarvan worden de afmetingen voor elk motief gegeven. Met beide kits moet de ruit voor het blok in 6,5 tot 7 centimeter zijn van zijhoek tot hoek en ongeveer 14 tot 14,5 centimeter van puntige hoek tot hoek. Als je net als Jessica zelf veel in je hoeken hebt getrokken, kan het zijn dat je ruit iets langer is van puntige hoek tot hoek en iets korter in de andere richting. Het is ook goed om je ruit te vergelijken met je driehoeken. Als je zorgen maakt over het garenverbruik, kan het wegen van je motieven geruststellend zijn. Gemiddeld waren Jessica's ruiten zo'n 3,6 gram met Metropolis en 3,4 gram met Organicon. De Metropolis kit heeft een buffer van ongeveer 15% extra garen. Dus zolang je ruit minder dan 4,1 gram weegt, zou je ruim voldoende garen moeten hebben. Jessica gaat dieper in op draadspanning op haar blog, maar in het algemeen. Zoek een naald die je resultaten geeft die dicht genoeg in de buurt komen. Streef naar consistency en probeer er niet te veel over te stressen. Kleine verschillen zouden niet al te veel problemen moeten opleveren en blokken helpt om die verschillen weg te werken. Heel erg bedankt voor het meedoen in deze Crochet Along. Jessica kijkt er naar uit om al jullie vorderingen te zien. Zorg ervoor dat je die deelt in de Scheepjes Facebookgroep of op Instagram met de hashtag Festival of Lightskaal. En als je zover bent gekomen, zou het gewaardeerd worden als je je abonneert op Jessica's YouTube-kanaal. Laten we ervoor zorgen dat ze minstens 1000 abonnees krijgt, zodat ze misschien een klein beetje verdient aan de reclame die je tijdens deze video hebt moeten kijken.